Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Keram, New Energy Systems, Fennings Wooncentrum, Brandbier, Therme 2000 en Fred Rompelberg Bicycle Holidays. We zijn in het perscentrum in Düsseldorf in Duitsland. We hebben gisteren een hele mooie ploegenpresentatie gezien in de Altstad aan de Rijn aan het water. Zag er prachtig uit. Maar hoe mooi zou het nou zijn als we straks Duitsland verlaten zondag met de gele trui om de schouders van een Nederlandse renner. En dan denken wij aan Jos van Emden. Hij won de laatste rit in de Giro en hij wil de eerste in de Tour. Buiten voor het hotel van Lotto Jumbo wordt hard gewerkt om alles in gereedheid te brengen voor morgen. En binnen in dit wat aparte en kleurrijke kamertje ondergaat de Nederlandse kanshebber op geel de interviews. Het is mooi om de laatste rit in de Giro te winnen en de eerste in de Tour. Hè? Zie je het voor je? Ja, nee, dat zou wel een jongensboek zijn. Ja. Nu je het zo zegt, zie ik het wel voor me. Dat zou wel iets heel moois zijn. Zou je al een keuze kunnen maken welke dan het mooiste is? Ja, en dan... Nee, dat is een oneerlijke vraag. Akkoord. Maar Jos van Emden of deze Roglic hopen op de eerste ritzege morgen. Iets waar de winnaar in Californië bijvoorbeeld nog niet aan denkt. On paper it looks like I can do a good time trial now, but this is really the worst possible time trial there is for me. I mean, it's flat, it's fast, it's not at altitude, there's not much corners. So yeah, I mean, I think if I win like a top 50, it's not a bad result for a guy like my size, you know. Lotto Jumbo gaat voor ritzeges. Robert Geesink die neemt die rol straks graag op zich, maar als het morgen al kan, dan graag. Zeker. De eerste klap is een daalder waard, dus hoe sneller dat we rit binnen hebben, hoe beter natuurlijk. En zaterdag is natuurlijk al best een kans. Best een kans inderdaad, met Jos van Emden als Nederlandse troef. Met de parcourskennis zit het wel goed, alleen wie zijn concurrenten zijn, daar heeft hij nog niet echt over nagedacht. Dus ik heb eigenlijk ik heb één keer de startlijst een beetje overlopen die er was een paar dagen geleden, maar dat was om een vriend te helpen met zijn tourpool. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Keram, New Energy Systems, Fennings Wooncentrum, Brandbier, Therme 2000 en Fred Rompelberg Bicycle Holidays.